Hey, hoi, Tim Douwsma hier. Wat leuk dat je me bellest. We zijn hier in Lauwert, hier op het Ceylon. En als het goed jost, hier achter me is het Fries Museum. Want ja, ik ben natuurlijk weer terug verhuizen naar Friesland. En ik ben een Bruske Fries. Ik praat Fries met mijn familie, met mijn vriend, met mijn vriendin. En ik ben sinds kwart ik heid word en ik praat ik tegen Des, mijn zoon, ik Friesk. Hoe zou dat eigenlijk zitten bij Elske de Wal? Zo zei ik haar zoon Friesk opvoeden. Ik ben wel heel benieuwd. En wat nou zo ontzettend leuk is, de kerst haar bellen via het Google-systeem. Maar hoe zit het eigenlijk met D? Bist doet Prutsk op zijn Friese taal? En Sint-Wurg kan ze kiezen voor Fries als in examenvak. Hè? Hoe leuk is dat? Ik hoor dat net, maar Sint-Wurg kent het wel. Laat me eens weten wat u ervan viest. Oké? Wat waan, hè? Dan ga ik nog een gauw Elske de Wal bellen, want ik wil toch eens weten hoe dat zit. Hey Google, praat met een bekende Fries. Laten we er een bekende Fries bij halen. Met wie wil je spreken? Elske de Wal. Prima, dan laat ik Elske jou bellen. Hey, wat leuk dat je mij bellest. Hey, Elske de Wal.